Goedenavond, hallo. Fantastisch. Lieve mensen, we vinden het een ontzettende eer dat we hier voor mogen staan. Als opwarmerke, zeggen ze dan. We vinden het een fantastisch woord, opwarmerke. En misschien ook medisch bewezen te zien dat het met een goede opwarmer de boepie van het lachen achterwege blijft. Alhoewel, van de andere kant is het misschien ook wel eens lekker. Boepie van het lachen. We gaan in ieder geval voor ogen even zorgen dat je wat bekende liedjes huurt van ons. Even kort optreden. En dan beginnen we met een liedje van 2002. Heftig glazen in de log. Kumpen. Op alle witte kanjers. Heftig glazen in de log, want we zien met man genoeg. En dansen op de leedwiet in de nacht. Je ziet alle mooie glas, die muziek luurt ik niet los. Door het hele leedje goed gedaan. Vervolgens alsjeblieft nog niet voor dit lied overheen. Maar als je er zelf achter zit, dan geven we bescheid. Maar als je nu meteen je toch het liedje kleedt en in de lijn de vlakjes met ons heen. Heftig glazen in de loop, want we zien met man genoeg. En dansen op de leedjes in de nacht. Je ziet alle mode glas, dit muziek lukt ik niet los. Door en vinden we een liedje goed gedaan. Hey, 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 hey. Een coupletje verder is het duidelijk voor ons. Het is een winkelstiek met in de ring of springenbos. En is zo'n neusgeleerd, dan maakt nog van gekleed. Maar niks ten ook vandaag nog in de week. Heftig glazen in de loop, want we zien met man genoeg. En dansen op de leedjes in de nacht. Je ziet alle mooie glas, die muziek lukt ik niet los. Door en vinden we een liedje goed gedaan. Dit is het moment waar iedereen zich rustig houdt. Verliefd is nodig in het het liedje leven wel. Maar hou de busjes voor, we gaan nog even zo. We blijven wie zijn allerlaatste heftig glazen in de loop, want we zien met man genoeg. En dansen op de leedjes in de nacht. Je ziet alle mode klas, die muziek lukt ik niet los. Door en vinden we een liedje goed gedaan. Ja, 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 la, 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 la. La, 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 la. La, la, ja, la, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Heftig glazen in de loop, want we zien met man genoeg. En dansen op de leedjes in de nacht. Je ziet alle mooie klas, de muziek lukt ik niet los. Door en vinden we een liedje goed gedaan. Ja, dat hebben we toch even goed gedaan. Hey! Dankjewel. Merci. Dankjewel. Nou, dan gaan ze over een toppers hier op die bühne. Ik ben blij dat wij eens komen kijken kunnen. Zullen we eens kijken of we dat hier van links naar rechts gesjonkeld krijgen even nou? Nou precies, we hebben nu de klappen gehad en dan gaan we nu in de sjoenkelmodus. Dan hebben we dat ook gehad. En dat doen we het volgende liedje. Kom eens kijken bij ons. Kom maar zien. Ja. En nog weer. Was je er weer goed? Zuze die dik onder het appelenvlees. Kan het zien dat er heel wat te doen is. Nee, goed gezond, dat alles is bleu. Al die hertjes die kriegen, zullen joeks in je scheur. Kom eens kijken bij ons, we geen geweren. We hebben de tijd van het leven. Iedereen onder ons, ze ging amuseren en onze laatste.
mensen beginnen weer echt vast te lopen te leven. In een weerzien plezier, moeten al binnen, ons zien net de gaas kunnen geven. Is de kool door de zuur van het bloed. En de hersenlijk is snel op door de joepzieke moed. Kom eens kijken bij ons, die wegen geweren. We hebben het hier van ons leven. Ieder uur onder ons, geen amuseren. En ons een lachen geven. En dan is het zover, mensen beginnen. Echt vast te lopen te leven. In dat weerzien plezier. Moeten al binnen. Ons in het gaas kunnen geven. En dan kunnen we dit zien. En dan kunnen we dit en heel waar is de wereld heen. Hey, Victorie. Alle handen verbinden. In de runde. En dan kunnen we het nog. Dankjewel! Merci! Nou, eigenlijk, ik vind het zo geweldig. Ik meen nou eigenlijk, het is wel heel leuk en ik weet niet of het gaat lukken. Zou je eigenlijk een weef moeten maken van voor naar achter. Zullen we dat eens proberen? Dan is er nog de taak om de weef in te zetten. Zullen we eens kijken of dat lukt? Ja, dat volgens mij is dat fantastisch. Let op, hè. 1, 2, 3, weef! En nu terug naar onder. Weer terug naar onder toe. Ja, dat kunnen we weer. Ja. En stond... Ja. Oh, fantastisch. Geweldig. Ja. Nou. Ik moet zeggen, dit is weer een andere tak van de sport in plaats van het gemeentehuis. Wordt dadelijk hier gewoon. Fantastisch. Mensen, dat opwarmen is zeker geluk. En dan we doen er nog even, wie we dat wel eens zeggen, een schepje erbovenop. En we bedanken nog voor het enthousiasme en de geniet van de avond. En dan doen we nog even lekker gas geven samen met Vandaag. Dankjewel. Wat is het fantastisch dat het hele stijl. En dan nu ook nergens anders meer aan draait. En jullie denken wat is donker aan de hand. De gekke rassenloven in de limmersland. Het schijnt hier zo jeuken als het woord al klinkt. We zien de vaste lopen als een goed geschenk. Een juist in het beleven maakt er dan wat van. Alles en ook iedereen is in de band. Van wat ze nu niet verstaan. Van alle bonte kleuren wie jij. En dan gaat het zingen. Het is vandaag een dag. Leven ook en ook in de boot die is geslaagd. Want nou dat goeie kunt vandaag voor de dag. Ja! Strakke, lekker op bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. En die een dag die wordt nog vetter dan vet. De vasteloven is de osje van hem. Dit is een cadeautje waar een goede sfeer. En ergens waar een leuke wisselende geer. Laat een enthousiasme iedereen met blie. Want duur staat hier op is melodie. We pakken nu de figuur.
stampen voor de trommende toer. En dan gaan we weer. Ja, het is vandaag een dag. De oud en onbrede bol die is geslaagd. Want al het gooien kan vandaag een dag. Strakjes lekker op het. Uitgeslopen, ogen open en opgelegd. De wieëndag gebeurt nog vetter dan het. De vaste loven is weer roodje van het. De vaste loven is meer dan het. Ik kan garanderen dat het morgen gebeurt. Net zo wie vandaag, precies zo wie het huurt. Tja, ik weet het zeker, morgen gebeurt het toch.